De Open Monumentendag in Dokkum, je bent hier en hier, ja, is het druk? Ja, het is niet te druk, want daar waren we natuurlijk wel een beetje bang voor. Van wat gebeurt er? Zeker in coronatijd, waarin mensen toch een beetje beducht zijn voor te drukke toestanden. We hebben een leuke aanloop, er zijn steeds clubjes mensen die binnenkomen. Heel gemêleerd gezelschap, jong en oud. Mensen uit Dokkum, mensen van ver daarbuiten. Dus wij zijn erg tevreden. Ja, ken je dat zien, dat er al prutte toeristen komen? Ja, in de gesprekken, we proberen natuurlijk her en der even te vragen. En waar komt hij vandaan en waarom komt hij hier naartoe? En dan komen die gesprekken wel. En er zijn nog heel veel mensen in de streek. Dat weten we ook in het museum. Voor ons toeristisch informatiepunt horen we dat ook echt wel. Dat mensen nog steeds, en dan hebben we het over de mensen zonder kinderen of met hele kleine kinderen, nog steeds in de streek zijn om te genieten van Noordoost-Friesland. Ja, en voor de hoeveelste keer wordt dit georganiseerd? Nou, het is een landelijke organisatie, dus dat is al vele jaren aan de gang, met een grote hoofdsponsor erbij en zo. Dus dat is een landelijk, een stevige organisatie die al vele jaren is. En wij in Dokkum doen het volgens mij al een jaar of 6, 7. Ja. En wat kunnen de meesten hier in de Bonifatiuskapel zien? Nou, wij hebben ook, en dat heeft ook te maken met corona, gezegd we gaan geen activiteiten organiseren waarin mensen weer in clubjes bij elkaar zitten. Dus we hebben hem volledig opengesteld. Mensen kunnen zelf de routes lopen, goed aangegeven, langs een vaste tentoonstelling. We hebben er nog een kleine wisseltentoonstelling in gezet. Er draait een filmpje over Bonifatius. Er is een tafel waar boeken over Dokkum en de omgeving worden verkocht. Er lopen hier genoeg mensen rond. En daarnaast kun je natuurlijk ook nog door de tuin heen lopen langs de Kruiswegstatie, die natuurlijk nu, zeker nu droog is, prachtig is om daar ook even van te kunnen genieten.